Welkom bij de 8.4 Biocast. Runderen met een menselijk trekje. De stier die je op de achtergrond ziet is de stier Herman. Een transgene koe. Een stier. Er is bij hem een gen ingebracht dat lactoferine maakt. En dat lactoferine werkt ontstekingsremmend. En al zijn dochters, je ziet die hier vijf staan, die gaven melk. Met dat lactoferine daarin. En die stier Herman was zo beroemd. Eigenlijk moest hij worden afgemaakt. Nadat hij 55 nakomelingen gekregen had. En het experiment voorbij was. Maar hij mocht door de toenmalige minister van Landbouw nog in leven blijven. Mits die gecastreerd werd. En hij heeft nog een aantal jaren geleefd. Bij Naturalis in Leiden. Waar hij nu ook opgezet staat. En dit is een bubble boy, een jongen die geen afweerstoffen maakt tegen ziektes, dus die moet volledig steriel leven. En met beenmergtransplantaties kan ervoor gezorgd worden dat mensen met deze aandoening weer afweerstoffen gaan maken. Nou, dat gaat op de volgende manier. De beenmergcellen die worden eerst uit het beenmerg gehaald. Dan is er een virus nodig. En dat virus wordt eerst zodanig veranderd dat het geen kwaad meer kan. Of in ieder geval veel minder kwaad kan. Dan zie je daar een stukje DNA wat die afweerstoffen maakt. Dat stukje DNA moet nog worden ingebouwd in dat virus. En dan wordt dat virus in contact gebracht met de beenmergcel die uit het beenmerg gehaald is. Wat er dan gebeurt is dat het virus ervoor zorgt dat het DNA-stukje in de celkern komt. En dat wordt dan ingebouwd in het celkern-DNA van de cel. Die daarna vermeerderd wordt. En die beenmergcellen worden weer ingebouwd. Nou, dan is het de vraag natuurlijk hoe dat stukje DNA precies terechtkomt in het DNA van de gastheercel. Een andere manier om DNA in te brengen is door, voordat de bevruchting plaatsgevonden heeft, je ziet de twee celkernen daar zitten. De celkern, de haploïde celkern van de eicel en rechts de haploïde celkern van de zaadcel. Met een micropipet wordt er DNA geïnjecteerd in die cel en als die celkernen bij elkaar komen, versmelten die en dan zit daar het DNA in wat nodig is om het eiwit te maken. Als je dat kan je op verschillende manieren doen. Dat kun je doen door het te hopen dat het ergens lukraak terechtkomt. Dat gebeurde eerst heel veel. Dus een stukje DNA die wordt ergens in het DNA vastgezet. En dan is het maar net de vraag waar dat stukje DNA terechtkomt. Want het kan op een plaats terechtkomen waar het niet wordt overgeschreven. Het kan op een plaats komen waar het juist ook een ander gen aanzet. Wat wel gebeurde op deze manier. En dan gingen de beenmergcellen. Dan gingen de bloedcellen zo vaak delen dat er leukemie ontstond. Dus het is beter om precies te weten waar het terechtkomt. En dat kan als je werkt met restrictie-enzymen. Dat zijn eigenlijk DNA-knippers. En dan kun je het gen, het defecte gen wat je ziet, dat is oranje hier. En je hebt het goede gen en er zitten wat stukjes daarvoor en daarna. En je kunt het defecte gen eruit knippen. En dan heb je een knock-out gen als je het goede gen daarvoor in de plek brengt. Wat je ook kan doen, is dat je een andere plek zoekt waar je het gen inbrengt en dan blijft het defecte gen ontstaan. Dat gebeurt hier. En dit is een knock-in gen. En dan kan diegene ervoor zorgen dat de benodigde eiwitten gemaakt worden. Wat heel vaak gebeurt met biotechnologie is het maken van eiwitten, bijvoorbeeld insuline, door bacteriën. Een bacterie heeft een cirkelvormig stuk DNA. Het zit hier een beetje opgefrommeld in de bacterie. Maar hij heeft ook nog kleinere stukjes DNA en dat zijn plasmiden. En als je de
structuur van zo'n plasmide kent, kun je ervoor zorgen dat er een stukje DNA wat je wilt, je ziet het rood die bovenaan staan, dat dat in dat plasmide gezet wordt. En op dat moment gaat die bacterie dus heel veel van dat eiwit maken, bijvoorbeeld insuline. En vroeger werd er insuline gebruikt uit de alvleesklier van varkens, maar dat verschilt natuurlijk net wat van de structuur van insuline van mensen. Dus op deze manier gaat de bacterie het zuivere menselijke insuline maken. Nog een biotechnologie, een moderne biotechnologie. We hebben schaap 1 en daar wordt uit de uier van dat schaap een cel gehaald. De kern uit die cel wordt weggehaald. Er wordt een eicel van een ander schaap genomen en daar wordt de kern van schaap 1 ingebracht. En dat bevruchte eicel, of die eicel wordt ingebracht. Dat is nu geen eicel meer, maar dat is nu een zygote eigenlijk geworden. En die wordt ingebracht in schaap nummer 3. En daar komt een lam uit dat een kloon is van schaap nummer 1. Dat is gebeurd bij het schaap Dolly. Dan heb je ook nog celfusie. Er zijn twee cellen, allebei met een kern. En er wordt gezorgd dat die cellen fuseren, één cel worden. En wat gebeurt is dat de celkernen dan ook fuseren. En je hebt dan een cel met de chromosomen van beide cellen. Dit was hem alweer, de 8.4 runderen met een menselijk trekje biocast. Veel succes met studeren, tot de volgende keer.